I've never gotten into a real life situation, like fight wise, to defend myself where I needed to use it, but I feel confident, more confident that I do it now, that if ever the situation came, I'd feel more confident that I can defend myself. Yeah, a lot of people focus on stand-up, but they do forget that in real life, most fights do end up on the floor, and many fighters who are amazing at stand-up might really be lost and confused. They say that if you have no idea how to do jiu-jitsu, when you get on the floor, it's like being dropped in the ocean, you don't know how to swim. You can't do anything. De sport is uitgevonden door boeddhistische monniken uit India. Zij wilden een zelfverdedigingssysteem ontwikkelen waarbij je geen wapens mocht gebruiken. Zo ontwikkelden ze een wapenloos systeem gebaseerd op het hefboomprincipe, waarbij je technieken gebruikt met alleen je lichaam. Met de verspreiding van het boeddhisme kwam jiu-jitsu terecht in China en Japan. Toen de Japanse martial art kampioen Maeda naar Brazilië emigreerde, leerde hij zijn technieken aan de Braziliaanse Gracie-familie. Het fragielste Gracie-broertje, Helio, maakte jiu-jitsu toegankelijk voor hem met beduidend minder kracht. En zo ontstond Braziliaanse jiu-jitsu. Yasmin Segobind is een van de eerste vrouwen die de sport in Nederland heeft opgepikt. Momenteel is zij een van de bekendste vrouwelijke vechters uit Europa op het gebied van Braziliaanse jiu-jitsu. Nou, ik ben Yasmin Segobind, 29 jaar. Ik ben in 2004 begonnen met het Braziliaanse jiu-jitsu. Op een gegeven moment zei mijn fitnessinstructeur, ik ken iemand die heel erg goed is in vechtsport. En hij deed kickboksen en het Braziliaanse jiu-jitsu. Ik had zoiets van, dat ben jij, ik weet niet of dat wel iets voor me is. Maar die jongen was gewoon echt heel erg enthousiast en heel erg van overtuigd. En zodoende heb ik een lesje BJ meegedaan. En zo is het hele verhaal begonnen. In 2007 behaalt Yasmin goud in de blauwe banddivisie op Europees en wereldkampioenschappen. Naarmate zij beter werd, wilde ze de ervaring en kennis aan andere dames overdragen. Omdat ik eigenlijk vooral mannen zag op de mat, had ik zoiets van, oké, dat is inderdaad leuk, want het is veel laagdrempeliger voor mannen. Alleen, ik zie eigenlijk veel minder vrouwen. En zo had ik eigenlijk een beetje het idee van, om het laagdrempeliger te maken, is het misschien wel een idee om een speciaal evenement voor vrouwen te organiseren, waarbij vrouwen met elkaar in aanraking kunnen komen om de sport samen te beoefenen. Het is 2 jaar geleden is Yasmin begonnen. Zijn we voornamelijk alleen met Nederlandse meiden dit kamp gestart. En vorig jaar waren er al meer internationale meiden. En nu ruim 50 meiden uit alle streken. Dus superleuk. Hoi, ik ben Charlotte. Ik kom uit Maastricht. Elena, vengo de Sevilla, de Spanje. Van Hoendefoss in Norge. Italia, da Genova. I'm from America. Nederland, Maastricht. Ik kom uit Berlin. Team Aqua in Den Haag. A little less conversation, a little more action, please. Yasmin had posted about this camp, and there's a Dutch team that comes to train with us, and there's 2 girls there that had been on this last year and said it was really good. So that's when I said we should book on it and come. A little less conversation, a little more action, please. In het weekend van 24, 25 en 26 augustus verzamelen ruim 50 vrouwen zich in Eindhoven voor het Brazilian Jiu-Jitsu Ladies Summer Camp 2012. Dames uit alle hoeken van de wereld komen bij elkaar en richten zich het hele weekend op het verbeteren van hun techniek. Tijdens het weekend worden diverse trainingen gegeven, van de warming-up tot in de moeilijkste moves. Voor degenen die nog kracht over hebben, is er ook een mogelijkheid om elkaar op de proef te stellen. Normally you train mixed classes, only men, and there's 1 or 2 girls. If you're lucky, there's another girl. In our club, we're lucky because we train together and we have a few other girls in our club as well. If there are so many males on the class, it's really hard because they are stronger and maybe you lose all the time, and maybe it's not that fine to be that close to males at the beginning time. Ondanks dat het een vrouwenevenement is, wordt er op de zaterdagochtend ook nog even met de mannen getraind.
Dit om te laten zien hoe het is om in de minderheid te zijn en om aan te tonen dat vrouwen ook erg goed op de mat zijn. Men train differently. I think with when a man is doing technique or sparring with you, they don't use their full force. They hold back, and that's quite difficult if you want to do competitions and stuff, because you never really get tested to the right level. So in an event like this camp, there are women that are just as strong as some of the guys, but they won't hold back. So you really do get to feel what level you're at. It's refreshing. Yeah. Luckily, the sport is a lot about technique as well. Yeah. So even if they are stronger, if your technique is far superior, you will do well. Yeah. And it's just great knowing that. It's some people don't expect that. New people sometimes come in and they're surprised. They think some new guys that come in, they think they're stronger. They're definitely going to do well against all the girls in there, no matter what their belt is. And they don't. They're surprised when they come in. Ja, het is altijd wel uitdagend om met zwaardere mensen te trainen, zwaardere mannen. Maar met vrouwen trainen, net zoals nu, ja, dat is superleuk, super uitdagend. Je kunt echt voluit gaan. Je kunt echt jezelf gewoon echt testen op techniek en op je kracht en dat soort dingen. Ja, dus ik vaar het als heel positief. De sport is oorspronkelijk ontstaan als verdedigingsmethode. Toch zijn er meer redenen om wekelijks de mat op te gaan. I don't really take it that seriously. I've done some competitions before and I would probably in the future, but at this point in time it's more for my enjoyment than anything else. More for the fun. Yeah, to get better. To feel that my balance gets better, that I get stronger, that I personally get better step by step. Ik vind dit een hele leuke manier van bewegen, omdat het inclusief, het is eigenlijk gewoon een vechtsport, zelfverdedigingssport, maar het heeft ook zoveel leuke kanten, zeker nog, het is alleen maar leuk. Ik kan echt mijn lol hierin kwijt. Het is eigenlijk gewoon stoeien, maar dan met techniek. It's not just an experience, it becomes your life. It becomes part of your life, habit, daily thing that you think about it, you go home, you dream about it, you think, talk to your friends about it, people think you're crazy, they have no idea what you're talking about. Yeah. Just people that do jiu-jitsu as well, they understand what you're feeling. Yeah, it is a belief. It's a way of life. Jiu-jitsu is a way of life. The church of jiu-jitsu. Yeah. Het weekend gaat verder dan trainen alleen. Deelnemers worden voorzien van de juiste maaltijden en krijgen begeleiding in verzorging en herstel bij het sporten. Al kunnen de meeste dames natuurlijk prima voor zichzelf zorgen. Het is zaterdagochtend. Omdat voeding een belangrijke basis is, wordt er veel aandacht aan besteed tijdens het evenement. De deelnemers krijgen een lezing van Sarai Pannekoek, die hen alles uitlegt over voeding en het verzorgen van je lichaam. You know what I mean? So I just want to inform you about the struggles that a lot of females have. Braziliaans jiu-jitsu, dat vraagt heel veel van je lichaam. We trainen best intensief en daarnaast de wedstrijden zijn ook echt heel intensief. En als je geluk hebt, dan mag je nog een ronde en nog een ronde en nog een ronde vechten voor die plak. En het is gewoon heel belangrijk dat die basis goed zit, dus dat je voeding zo optimaal mogelijk is. En wat ik zelf ervaar bij mijn teamgenoten, maar ook bij mensen op de wedstrijd, is dat het soms dat ze eigenlijk met de handen in het haar zitten van wat moet ik nou kiezen en wat moet ik nou eten op zo'n dag of wat moet ik eten voor de training. Dus voeding is heel belangrijk als ondersteuning om die trainingen en die wedstrijden goed door te komen. When you start jiu-jitsu, you notice that if you eat bad, you'll definitely feel the consequences in lesson. You'll feel more tired, you won't have enough energy. And just as a natural thing, in order to perform better, you start being more focused on your eating, more interested in what you put in your body in order to perform better. You don't want to feel gassed out. Yeah. You know, if you're eating cakes and Coke all the time, you're going to be like, halfway through the training. You'll suffer, you'll feel it in the training. Even I'm not that focused on competition, but
I still try and keep my diet, you know, on really, really good. Her elbow, I'm gonna slide with my knee towards her face, from here. Braziliaanse jiu-jitsu is een vechtsport die om veel discipline en inspanning vraagt. Je moet een sterke vrouw zijn om je tegenstander aan te kunnen. Het vooroordeel is vaak dat de sport alleen voor mannen is. Maar wat doet de sport eigenlijk met je vrouwelijkheid? Je moet soms gewoon echt je ego kunnen laten gaan. Want hoe dan ook, hoe je het rent of keert, je hebt ermee te maken dat je op een gegeven moment in bepaalde posities terechtkomt waarbij je gewoon moet opgeven. En in dit geval, meestal hebben mannen hier meer last van dan vrouwen vanwege testosterongehalte. Maar goed, de vrouwen die het hier wel doen, dat zijn natuurlijk wel echt de bikkels. Dus die hebben er ook last van en die willen ook niet zomaar opgeven. Je raakt niet je vrouwelijkheid kwijt door de sport. Dat is niet wat ik ervaar. Dat is ook niet wat ik hoor van andere vrouwen die de sport beoefenen, sterker nog. Je gaat je juist vrouwelijker erdoor voelen. Omdat je meer zelfverzekerd wordt. Je gaat er beter uitzien. Je bent fitter. En als je al vrouwelijk bent, dan komt die vrouwelijke kant juist meer naar voren. Dat is wat ik ervaar. A lot of people have a misconception about women in jiu-jitsu. Totally. They think that it's not a feminine sport. It's easy to assume that it's just for guys because a lot of the time you kind of just see the men because the women is still a limited number. But I've seen a steady increase of women doing Thai boxing, mixed martial arts, jiu-jitsu. So I think the stereotype is breaking. And in the years to come, I think there will be. It's just not going to be the same misconception about women in jiu-jitsu. It'll just be women do jiu-jitsu, men do jiu-jitsu. Yeah. Women couldn't vote once upon a time. Yeah, exactly. You know, so. Ja, het is natuurlijk leuk van dat we hier allemaal bij elkaar komen om met elkaar te trainen. Maar het moet ook gewoon zoiets zijn van dat je echt dat je iets heel gezelligs met elkaar aan het doen bent. En daarom dat we ook bijvoorbeeld een extra surprise activity erbij doen. Zodat je niet alleen maar bezig bent met de sport, maar dat je ook op een andere manier met elkaar in interactie komt. En dat het heel gezellig is, dat het gewoon hilarische momenten oplevert. Met dames van hier, die gaan gewoon, die zijn op een heel ander level, omdat we dezelfde passie delen en we kunnen over hetzelfde praten en we maken hetzelfde mee. En dan zie je elkaar weer op zo'n evenement als dit en dan ben je gewoon weer super blij om elkaar te zien en over dingen te praten en ja. Ik vind het eigenlijk best wel gezellig en ik had niet verwacht dat ik het gezellig zou vinden met 40 vrouwen in een kamer. Ik denk dat alle vrouwen hetzelfde idee erover hebben. Alleen, ja, iedereen heeft gewoon hetzelfde doel. En dat maakt het wel heel leuk om met elkaar om te gaan, want je weet precies waar je hier voor bent. It's good to have such a diverse group of sizes and women and technique levels and grades to sort of work with, because it's very rare to get an opportunity like that. This is one of the rare times where the women are not the minority in jiu-jitsu. Mm. There's many women, different belts, different sizes to train with. That's a great opportunity. You don't get that in many places, that you get that many women that get to come together and train together. It's refreshing and it's exciting. Yeah, definitely. Braziliaanse Jiu-Jitsu Ladies Summer Camp. Een weekend waarin iedereen heeft mogen meemaken dat een weekend lang trainen met vrouwen ontzettend gezellig en leerzaam is. Vol met goede energie zijn de dames elkaar te lijf gegaan. En naast het harde trainen was er ook nog ruimte voor gezelligheid. Veel gezelligheid. Om vervolgens met een stevige portie motivatie de deur uit te lopen. Op naar volgend jaar. Op naar een volgende editie van Braziliaanse Jiu-Jitsu Ladies Summer Camp.